De dag waarvan ja, tot zometeen. De koningen van Lombardije gingen de rijtuig, gingen de rijtuig. De koningen van Lombardije gingen de rijtuig rijden. Ze wuifden naar links en ze wuifden naar rechts. Ze wuifden met haar hand. En s'avonds ging ze slapen in een zilveren ledikant. En als ze sliep, dan wuifde ze nog altijd met haar tralalalalalalala. Altijd met haar hand. De koningin zei bij de eigen, altijd dat wuiven, oh, altijd dat wuiven. De koningin zei bij de eigen, laat ze de wimpam krijgen. Toen liet ze een hand vervaardigen bij een poppenfabrikant. Een hand die in zijn eentje woof van de een naar de andere kant. Ze zond een rijtuig door de stad met enkel maar die tralalalalalalala, enkel maar die hand. Maar op een woensdag reed die wagen tegen lijn 7, tegen lijn 7. Rangelaboem, zo zei die wagen. En alle mensen klagen. Een grote brancard van EHBO was dadelijk bij de hand. Ze dromden naar het rijtuig, maar wat kregen ze het land? Want voor het gebroken raampje was alleen nog maar die tralalalalalalala, enkel maar die hand. De ministerraad dat hoorde van Lombardije, van Lombardije. Toen gingen ze met hoge boorden de koningin vermoorden. Ziezo, dat is dat. Maar zeg eens, wat gebeurde er met die hand?